In de vorige filmpjes liet ik zien hoe ik de constructie op een dakje legde en hoe ik het paneel elektrisch aansloot. Er wordt vermogen opgewekt en aan het lichtnet geleverd wat direct zelf wordt verbruikt. Als op het moment dat wordt opgewekt minder of niets wordt verbruikt, wordt dat teruggeleverd aan het lichtnet. Met één paneel is dat niet veel. In Nederland moet je dan trouwens wel iedere installatie aanmelden bij energieleveren.nl. Dat stelt echt niet veel voor, is zo gedaan. Dan wordt het tevens doorgegeven aan je energieleverancier. Om zelf te zien wat je zelf hebt opgewekt is afhankelijk van de omvormer die je hebt. Soms is het op de omvormer zelf af te lezen, in andere gevallen moet er een duur apparaat bij worden gekocht. Bij de door mij gebruikte Enphase is dat een uitlezing van minstens €200. Dat kan een stuk goedkoper, met een SON-OFF, ongetwijfeld een samentreksel van switch on-off. Je kunt met zo'n ding namelijk een apparaat met een smartphone op afstand aan- en uitzetten. Er kan veel meer mee, dat licht ik toe in een andere video. Er zijn wat verschillende versies van SON-OFF. Ik heb er een met een display gekocht, zodat ik die makkelijk zou kunnen uitlezen, zonder met een smartphone aan de gang te hoeven. Dat bleek niet te kunnen. Je moet hem eerst aanzetten met de smartphone, dus toch eerst koppelen. Hiervoor moet je de app iWeLink worden gebruikt. Wat nog wel even zinnig is om te weten, dat is als die eenmaal is geïnstalleerd, dat je dan even bij de instellingen, dat je hem dan wel zet op dat hij bij stroom inschakelen op aan moet. Dat kan je natuurlijk instellen, aan of uit, dat hij dan wel op aan staat. Dat als de netspanning een keer wegvalt, dat hij dan nog wel weer inschakelt op het moment dat hij dat de stroom weer toegevoegd wordt. Aansluiten aan de bedrading is eenvoudig. Ik heb hem opgenomen in een verlengsnoer, zodat hij ook gebruikt kan worden voor andere toepassingen. De aansluitklemmen zijn niet echt goed geïsoleerd. Vreemd dat men wel een plaatje meelevert om de schroeven mee af te dekken, terwijl de aansluitklemmen onvoldoende zijn afgeschermd. Tevens is er geen trekontlasting voor de kabels. Misschien beter in een kastje te zetten of met een 3D-printer een soort opzetstuk maken? De functie waarmee het vermogen wordt uitgelezen is hetgeen waar hij voor is aangeschaft. De stroomrichting is niet belangrijk voor het meten. Bij AC wissel de stroomrichting minstens 50 keer per seconde van richting. Zo is dus het verbruik of het opgewekte vermogen te meten. De gegevens zijn real-time af te lezen, maar ook worden per uur, dag of maand de gegevens opgeteld en in een grafiek getoond op de smartphone. Op het display wordt steeds gewisseld tussen de diverse gegevens. Het vermogen per uur is tevens te downloaden als Excel-sheet. Daar kan mee worden gespeeld. Zelf heb ik per dag de curve in dezelfde grafiek gezet. Sinds ik de SON-OFF heb, is er nog geen dag geweest met een echt strak blauwe lucht met alleen zon. 9 oktober benaderde dat, waardoor ik goed kon zien hoe verloop van opwekken was over de dag. Opvallend vond ik dat op bewolkte dagen juist tot later nog wordt opgewekt, vergeleken met een strak blauwe lucht. Ongetwijfeld levert het indirecte licht via bewolking intensiever licht op dan met een blauwe lucht, als het paneel in de schaduw ligt. Ook is in een paar weken tijd al te zien dat de dagen korter worden. Het opwekken begint later en stopt eerder. Om te zien wat er dus maximaal kan worden opgewekt in september-oktober heb ik de grootste waarde van de individuele dagen genomen. Dan kom je op de volgende grafiek. Met de zon op het hoogste punt, even voor 13 uur, is goed te zien dat er een groot deel van de dag het opwekken wordt gemist. De oorzaak hiervan is de ligging en schaduw. Het dakje waar het paneel op ligt heeft een helling van ongeveer 20 graden en is zelfs noordelijker dan het oosten georiënteerd. Door de S-dek dakklemmen rechts op zijn hoogst in te stellen en links op zijn laagst is een extra hoek gemaakt van pakweg 3 graden. Zo breng ik de helling van het paneel iets meer richting oost. Dit is echter verre van optimaal. De richting van de helling is niet gunstig en tevens te klein. Daarnaast is er sprake van een beetje schaduw 's morgens en veel schaduw vanaf het begin van de middag.
Om te zien hoe de opbrengst is als de schaduw zich over het paneel beweegt, heb ik de volgende foto's gemaakt. Daarmee is te zien dat als je het paneel in de breedte opdeelt in 3 zones, het vermogen direct terugloopt zodra een stukje van die zone in de schaduw komt. Is een stukje van de laatste zone in de schaduw, is de opbrengst alleen nog van indirect en gereflecteerd licht, een fractie van wat opgebracht kan worden met volle zon haaks op het paneel. In dit geval is het paneel 385 watt piek. Gezien de hoek ziet de zon op het hoogste punt echter niet de volle afmetingen van het paneel, maar kijkt er schuin op, waardoor in september ongeveer 58% wordt gezien. De opbrengst kan met die zonnestand dus al niet hoger worden dan 223 watt. En dan is er ook nog een percentage voor de ligging. In Nederland kom je percentages tegen tussen 85 en 90% van het piekvermogen. De gebruikte micro-omvormer Enphase IQ7 Plus kan maximaal 295 watt AC leveren. Dat maximum zal in dit geval dus niet worden aangesproken. Dit soort grafieken vind je wel op internet. Waar ze precies voor staan, welke ligging, is niet helemaal duidelijk. Maar dit zou dan een beetje de verdeling van opbrengsten van zonnepanelen over het jaar zijn. Daarom kan je zien dat als je de totale opbrengst verdeelt over deze maanden, dat we hier nu in september, oktober, zeg maar op 10, tussen de 10 en de pak een beetje 7% zouden zitten van het totale opbrengst. Als ik dan nu kijk naar wat het bij mij heeft opgeleverd, bij deze situatie heb ik 20 dagen gemeten. Ja, een stukje september en de eerste week van oktober heb ik 12 kilowattuur opgewekt. Wat een gemiddeld is van 0,6 kilowattuur per dag. Ja, zou je dat dan weer na 31 dagen doen, dan kom je dus op 18,6 kilowattuur wat je in een maand zou opleveren. Nou, zou ik uitgaan van 270 kilowattuur per jaar, dan is dat toch een beetje optimistisch, denk ik, want dan zou ik in oktober precies goed zitten. Maar ja, ik heb het merendeel gemeten in september en zou ik eigenlijk wat meer opbrengst moeten hebben. Dus op die manier is dat naar je eigen situatie te berekenen. Ik heb trouwens nog even de Enphase gevoeld, of die dan warm werd. Dat is niet het geval. Achteraf had ik de omvormer dus ook binnen kunnen doen en de DC-kabels van het paneel door het dak heen kunnen voeren. Achteraf was dat misschien makkelijker geweest. Wat zou het extra opleveren als ik de hoek van het paneel nog groter maak? Volgende keer wat over de optimale stand van panelen. Als je op dit kanaal abonneert, blijf je vanzelf op de hoogte.